Hola, hola chicas. Ik zou echt nooit gedacht dat ik een nagel met panterprint zou doen. En toch zijn we hier met deze nagel. Ja, de nagel heb ik verlengd met Fufu Pink en ik ga met een ombre penseel werken. We gaan eerst een lichte kleur leggen, dat is nummer 44. Gewoon een dun laagje als basis. De eerste laag moet niet uitgeveed worden. Dus gewoon kleuren en als jullie klaar zijn, even uitharden. Daarna komen we met een tweede kleur, nummer 39. Deze kleur is een beetje donkerder. En we kleuren nog. Maar deze keer gaan wij wel een beetje uitveden. Het moet absoluut niet perfect zijn, want daarna gaan we hierop tekenen. Dus het moet echt niet perfect zijn. We komen nog met een derde kleur, nummer 41. Deze kleur is een beetje nog donkerder. We kleuren hier aan de rand van de nagel en uitveden en uitharden. Om een beetje licht te geven, gebruik ik de Art Gel White. Zo heb je een beetje licht in het midden van de kleuren en je veedt nog een beetje uit. En we zijn bijna klaar voor de panterprint. De panterprint ga ik doen met gel polish. Zwart. Dat is nummer 43. En gel polish bruin. 151. Met een dotting tool gaan wij een paar vlekjes tekenen. Deze vlekjes moeten niet perfect zijn. Gewoon een paar vlekjes, random hier en daar, niet te dicht bij elkaar. En we gaan natuurlijk uitharden. En met zwart gaan we nog rond de bruine vlekjes tekenen. Jullie hebben gezien dat ik een beetje ruimte tussen de grote vlekken laat. Waarom? Straks gaan we kleine puntjes tekenen, alleen maar met zwart. Om een beetje op te voelen, hè? Zo. Het is echt leuk om te doen. Snel. Dus het kost niet zoveel tijd, hè? Daarna kunnen jullie een topcoat leggen? Ik heb een matte topcoat gebruikt, maar jullie kunnen een andere topcoat gebruiken. En ik ga, ja, natuurlijk, Swarovski kristals plaatsen. Die waren de white parels en de rose gold. Dus ik leg een beetje stikket waar ik mijn kristals ga plaatsen. En we beginnen met de parels en de rose gold. Kristals. Daarna nog een paar caviartjes. En dit is het resultaat. Ik vind het super mooi. Ik hoop dat jullie dat ook mooi vinden. En succes met het oefenen. En ik zie jullie volgende keer. En bye bye, bye bye, bye bye.